Daar is hij, Ronaldo Nazario da Lima. Een paar kilootjes zwaarder dan in zijn toptijd. Maar hij staat hier voor een goed doel. Sinds 2003 wordt deze wedstrijd gespeeld. De wedstrijd die dus oorspronkelijk de naam draagt. De wedstrijd tegen de armoede. Inmiddels wordt er ieder jaar een ander doel aan gekoppeld. En dit jaar wordt er geld ingezameld. Voor de nasleep van de strijd tegen ebola in Afrika. Tweederde van het opbrengst van vanavond. Dat zal zo'n $800.000 zijn, verwacht men. Gaat dus naar het ontwikkelingsprogramma van de Verenigde Naties. Er staan een heleboel mensen op een rij. Het is officieel het team van Ronaldo en Zidane. Een all-star team tegen een all-star team van de ploeg die het organiseert. Dat is vanavond Saint-Étienne, Ronaldo en Trezeguet. Er is afgetrapt. Het zal een beetje rondtikken worden. U hoeft het niet te hebben van het tempo vanavond. Het zal eindigen in 4-4 of zo, 5-5. Voorzet richting Ronaldo, maar die komt de lucht niet meer in. Zidane, eerste hakbal. In de zomer werd overgenomen van Saint-Étienne. Doet ook mee, staat op de lijst althans. Tegen Manchester United, maar is even heen en weer gevlogen voor deze partij. Trezeguet. Hier is Poborski. Zidane, Seedorf. Poborski lepelt de bal voor de goal. Ah, daar is de eerste al. Trezeguet in de vierde minuut. Er wordt wat gelachen, gegrijnsd. Er is een subtiel balletje van Poborski uit stand gegeven. Trezeguet doet wat hij zijn hele carrière heeft gedaan. Van dichtbij de ballen binnen tikken. Man van het gouden doelpunt in de EK-finale. Op het laatste moment moest Didier Drogba wel afzeggen vanwege een enkel blessure. Sowieso was het tamelijk opmerkelijk dat Chelsea in eerste instantie toestemming gaf aan Drogba om mee te doen in deze partij. Hier is Ronaldo. Oeh, naast. Even bijkomen. Ronaldo. Mensen verzamelden zich op het trainingscomplex van Saint-Étienne. Tijd voor verhalen natuurlijk. Moyo aan de zijkant. Voorzet. Lekker binnengeschoten. 1-1. Alex Diaz. Braziliaan. De grote speler in de geschiedenis van Saint-Étienne. Mooie goal van hem en iedereen. Glimlacht en grijnst. Hij kan het nog. Mooi hoor, de knal van Alex Diaz, 1-1 alweer. Hier is de volgende aanval van de All-Stars. Ronaldo. Naar Zidane. Naar Ronaldo. En de keeper heeft het, vraag niet hoe. Hij zal het toch alleen mogen maken vanavond. De organisator, Ronaldo. Uit de tweede lijn. Over de goal van Fabien Barthez. Ook wereldkampioen. Hij werd het in 2006. Zidane. Djorkaeff. Seedorf. Zidane naar Ronaldo. Sable voor zich. Krijgt hij de bal voor de goal? Ronaldo. Royal voor Saint-Étienne. Hier is Moravčík, is een Tsjech. Na het wereldkampioenschap van 1990 naar Saint-Étienne ging.
Nou, zo staat hij op het veld in Saint-Étienne. Vanmorgen was hij nog heel boos op zijn selectie. Frank de Boer. De doel heeft hij ongetwijfeld al gezien. Moyot staat geen buitenspel. Met Abidal nog even een sprintje trekken. Voor de goal is er één. Maar de Boer dekt dat goed af. Moyot. Bijna prikt hij hem nog in. Helemaal eerlijk is het natuurlijk niet dat hij meedoet. Johan Moyot. Moet Van Nistelrooy dat ook doen. Gullit ook enige keer deelnemer geweest aan deze wedstrijd. Vertoeft in Amerika. De analyse verzorgde gisteravond. Milanese derby. Abidal. Zidane. Ronaldo. Blijft iedereen uit de buurt. Uit respect voor de stevige Braziliaan. Seedorf. Net niet hard genoeg. Hier is Jor KF. Colina kijkt de andere kant op. Sintetje. En Battle maakt er 2-1 van. Komen zijn nadagen pas naar Saint-Étienne, die Battle. Dus een dikke dertiger, toch drie succesvolle jaren gekend bij Le Verre. Ronaldo. Zidane. Ronaldo. Seedorf. Fractie te hard het paasje van Ronaldo. Hoe lang houdt hij het vol? Seedorf weet Zidane te vinden. Zidane, oh, dat is niet zoals we hem kennen. Dat lijkt er ook oprecht een beetje van te balen dat hij hem zo inschiet. De ultieme stylist in zijn toptijd. Zinedine Zidane, zijn lente zo, of zijn lengte. Seedorf legt hem terug. Proberen echt Ronaldo te laten scoren in de minuten die hij nog meedoet. Naast Ronaldo de Boer zit trouwens JJ Okocha. Een van de beste Nigeriaanse spelers aller tijden. Misschien wel de allerbeste. Die zoveel te verduren hebben gehad in zijn actieve carrière, hebben het natuurlijk nu ook zwaar met al het gewicht. Seedorf. Ronaldo schiet hem erin. Ja, ja, ja. Iedereen kan klappen, inclusief de doelman. En zo is het 2-2 geworden. En hier ging het natuurlijk om. Janot klapt. Ronaldo moest er een maken. Dat geldt natuurlijk ook voor Zidane. Hij zal later al aan de beurt komen. Daarna de grote problemen. Hier is het trouwens al 3-2. Die mag er ook zijn van Clarence. Mooie goal. Misschien wel de mooiste tot nu toe. Het subtiele stiftje van Seedorf. Is ze fit nog hoor, potverdorie. Die kan ook zo nog mee in de Eredivisie. Seedorf. En zo doe je dat hè, in zo'n partij. Moyot, gaat hij weer. Moyot, vijf man kwijt. En dan het schot. Ah, die zit erin, doellijn technologie. Zit toch? Of net niet? Bijna 3-3, maar zo vermaken we ons toch prima op deze maandagavond.
Van Andel. Ronaldo laten ze lekker gaan. En ze hoort het ook. Er komt Saint-Étienne natuurlijk. Met 4 tegen 1. Dat zouden ze moeten kunnen uitspelen. Barthes blijft staan. Hier is Moyot. Dan maar zelf. Moyot. 3-3. Een van de jongste spelers in deze twee selecties is Moyot, 26. Even kijken of hij een van de oude verdedigers kan laten scoren. Nou, hij staat niet helemaal vrij, dus dan maar zelf voor de 3-3. Daar is Zidane. Ronaldo, oei, op de lat. Lekker dat je dat nog wel eens kan zeggen. Zidane naar Ronaldo. Hier is Ronaldo weer. Nu schiet hij de in. Ja, uitstand. Kan die de bal nog lekker raken hoor. 4-3. Zij zien natuurlijk gewoon een jeugdidool aan het werk. Zo simpel is het. Daar zit een generatie tussen. Voor mannen als Aubameyang is Ronaldo een absolute held. Seedorf naar Zidane. Een balletje van Seedorf buiten met voet. En daar gaat hij. En Djorka F dus. Met de 5-3. Djorka F. Seedorf. Djorka F. op één lijn met de bal. En als er al enige twijfel was, dan houdt die assistent natuurlijk wel zijn vlag omlaag. En heel even bij de Spurs en Sunderland. Grote delen van zijn carrière toch veel knieproblemen gehad. Geraakt werd hij door Fijn Doenal. Die zal daar niks kwaads mee in de zin hebben gehad. Hier is Zizou. Zambotta, oeh, hard zeg, onderkant lat. En Saha, bovenkant lat. Maar geen goal. Moulin ondertussen in de goal. Janot is er niet meer bij in de tweede helft. Cultkeeper van Saint-Étienne, jarenlang. Mooi, Seedorf in één keer door. Hoort de bewondering dan door het stadion gaan. Hier is Zidane. Hier is Ronaldo. Zidane, Ronaldo. Versnelling dus aanhalingstekens van Ronaldo. Zidane. En Ronaldo. En zijn hat-trick. 6-3. Hat-trick. Voor de zwaarste man op het veld. Ja, het is niet zo dat ze hem heel erg onder druk zetten bij deze aanval. Het is 98, werd hij zelfs in het sterrenteam van de FIFA opgenomen. Dat is dus de toptijd. Daar gaat hij weer Moulin van de show stelen. Jesse Moulin. Huidige keeper van Saint-Étienne. Zo'n grappenmaker kun je er op zo'n avond natuurlijk prima bij hebben. Alex Diaz. Gradel Zambotta grijpt in, maar hier is Moyot. Moyot, Fijn Doenal en Van der Sar kan er niet bij. Het is 6-4. Pascal Fijn Doenal. Een van de meest technische spelers die ze hier ooit aan het werk zagen. Wat Guinea. Ronaldo. En net niet. Net niet Okocha. Zambotta. Een fout van de doelman. Ronaldo. Iedereen doet een stapje naar achter. Lopje. Zidane. Speler van Liverpool onder hem. Zidane. Ronaldo.
En weer Ronaldo. Blijft er voorlopig op 3 staan. Daar komen ze weer. Aubameyang kiest positie en die schiet hem op de lat. 5e keer denk ik al dat de bal op de lat gaat. Ronaldo zit er helemaal doorheen. Het is op. Lekker aan het buffet straks. Gradel. Van der Sar. Wat doet hij nou? Die steekt zijn handen niet uit. Dan maakt Moyo er 6-5 van. Dus zijn tweede. Zal Van der Sar toch de indruk hebben gehad dat daar niemand meer achter stond. Dat kan er makkelijk bij. Okocha, mooie beweging. En 7-5. Okocha, 69e minuut. Lyon de wedstrijd van het jaar is. Daar gaat Gradel. De Boer het bos in. En daar het doelpunt. Mooie combinatie hoor van Saint-Étienne. 7-6. Gradel en Aubameyang. De vrolijkste man van de avond. Ging het de Boer allemaal even te snel, de bewegingen van Gradel. Tikje van Aubameyang. Misschien nog wel via het been van Abidal. De Boer gaat eraf, Karambeu weer terug. En bijna missen we de 8-6. Krijgt die Stuart die bal op zijn achterhoofd. Ik staat vanuit het publiek te kijken. Boek, ik heb vol die bal op zijn kraak. Bok. Sta je daar. Dadelijk terwijl Ronald de Boer in de fout gaat. Nou, die krijgt het te verduren hoor. Met, oh, kijk eens. Van der Sar tikt hem maar even weg. Aubameyang van de redding zeg. Had het gezien, zegt hij. Wat je van plan was, de bal tegen de haas inschieten. De fout van Ronald de Boer. Daar maken we een mooi minuutje van voor het komend weekeinde. Zou dat hier gaan gebeuren? Zizou geeft hem mee. Daar kan Clarence niet bij. Moyo. Oeh, Van der Sar is de bal kwijt. Het is 7-7. Gebeurt er allemaal, zegt Van der Sar. Patle tikt de bal binnen. De Boer zegt pak eens wat. Het is gelijk. 7-7. Via Karambeu wordt die bal in het pad gelegd. Daar gaat Aubameyang. Die is door niemand van de jarige generatie natuurlijk te achterhalen. Aubameyang. En zo is het 8-7 voor Saint-Étienne. Nu lukt het dus wel. Maar Van der Sar nog een hoop heeft uitgehouden in de tweede helft. Dus het nu toch weer raak. Erding. Met de voorzet, daar is Aubameyang. Ja, die stilt toch nog even de show daar, die razendsnelle Afrikaan. Want tegenwoordig Borussia Dortmund. Seedorf vanaf de aftrap. Oh, scheidsrechter, schandalige overtreding. Even vervelend op zijn neus geraakt. Hij maakte zijn wereldkampioen in 1998. Zidane. Organisator, ambassadeur van deze wedstrijd. Met misschien ook wel de laatste trap van dit liefdadigheidsduel. Niet de beste trap, maar we hebben vanavond mooie dingen gezien. Van de 17 All-Stars. Van de 24 spelers van Saint-Étienne die een opwachting maakten vanavond. Het is afgelopen ondertussen. 36.000 mensen kunnen erin. Die waren er bijna allemaal, bijna alle stoeltjes bezet. En ze hebben genoten van de acties. Van Ronaldo die een hat-trick maakte. Van Zidane, al scoorde hij niet. Want de entree van Aubameyang, een oude publiekslieveling.